In het water hebben we toch een keer nog een restant gevonden, die hebben we daar neergezet. Oh, hey, dus dat is wel echt origineel. Dat is het origineel. Vandaag ben ik op landgoed Klingendaal, vlakbij Den Haag. En het huis dat je achter me ziet, daar woonde ooit een barones. Barones van Brienen, ook wel bekend als Freule Daisy. Maar we komen vandaag niet voor het huis, we komen voor iets anders wat deze freule heeft achtergelaten. En dat is de eerste Japanse tuin van Nederland. De tuin is vanwege haar kwetsbaarheid nog maar 8 weken per jaar geopend voor het publiek. Een maand in het voorjaar en een maand in het najaar. De periode waarin de herfst de esdoorns in de felle warme kleuren zet. Bij hele ogen uitzondering gingen speciaal voor ons de deuren nog 1 keer open en werd ik rondgeleid door dé tuinhistoricus van Klingendaal, de heer Joost Gieskes. Oh, prachtig, zeg, al dat mos hier, dat is wel echt heel erg Japans, hè? Ja, Maar dat is de essentie van deze tuin. ja, hè? Het moet egaal, maagdelijk, kaal zijn. En dan is het zo ontzettend mooie indruk, geeft dat onmiddellijk. Ja. Maar wat me wel opvalt, en dat is wel, we hebben hier een kaarsrecht pad. Hoe komt dat? Dat is niet echt Japans. Nee, en toch hebben wij door het bepalen van de jaarringen van de boom met een aanwasboor hebben wij bepaald dat deze laan was aangelegd tegelijkertijd met de aanleg van de hele tuin. Hé, wat leuk. En de freule, nou er zijn allerlei mensen, de tuinhistorici, die hebben allemaal theorieën waarom de freule dat heeft gedaan. Ja. Maar de freule heeft gedaan wat ze heeft gedaan. Hoe is deze tuin hier eigenlijk terechtgekomen? Wie heeft hem zo gemaakt? Ja, in essentie was dat natuurlijk freule Daisy. Zij had familie in Engeland. Die Engelsen die hadden ruim voor ons al allerlei Japanse tuinen. Ze gingen dus op reis naar dat geheimzinnige Japan. En dan kwamen ze die tuinen tegen. Dat was een volkomen verrassing voor ze. En toen zeiden ze, wij willen ook zo'n tuin hebben. Toen zijn ze wij, in 1911, zijn ze toen met een groter gezelschap, zijn ze toen met een schip naar Japan gevaren. En daar hebben ze heel veel tuinen bezocht. Maar toen is die tuin hier inderdaad aangelegd. En toen begon het, er was eigenlijk helemaal niets van bekend. Van wat die freule toch allemaal heeft gedaan. Dus dat hield in dat wij heel veel historisch onderzoek moesten doen van de herkomst van die tuin. En toen vond ik daar bijvoorbeeld een kaartje, een plattegrondje. En daar stonden allemaal cijfertjes in. En ik snapte niet wat dat toch was. Maar het was wel een interessant kaartje van deze tuin. Ja. Althans, dat kon je wel zien dat dat van deze tuin moest zijn, die plattegrond. Maar toen vond ik elders een lijstje. Toen zeiden ze, ja, dat hebben we hier liggen. Dat is met de Japanse tuin, denken wij. Maar we weten niet wat het is, hoor. En wat bleek nou? Dat die lijst, dat was de beplantingslijst van dat kaartje. Die stonden allemaal genummerd. Ja. En toen konden we dus heel mooi traceren hoe die tuin er vroeger was. En staan sommige van die oorspronkelijke planten staan die nog steeds in de tuin? Nou, dat zijn er hele enkele. Er staat bijvoorbeeld totaal geen Japanse plant. Dat is een yucca. Ja. Die staat er nog steeds. Maar wij wisten van de beplantingslijst dat die toen daar al was. Ja. Ja. En die staat er nog steeds. Dat is heel vreemd. Dus het was misschien ook wel een beetje een soort van mode. Zeg maar de reden dat ze deze tuin heeft gemaakt. Ze heeft het dus bij haar vrienden in Engeland gezien. Waarin zij dus misschien wel mee wilde doen. Precies, copycat. In tegenstelling tot de Nederlandse en Westerse tuinen kent de Japanse tuin een hele lange geschiedenis. En om dit goed in beeld te brengen, kunnen we deze geschiedenis eigenlijk indelen in grofweg 4 periodes. De eerste periode is de Shinto-periode. Dit is ongeveer 700 na Christus. En in deze tijd stond de religie centraal. Er werden tempels gemaakt om Boeddha te eren. En rondom die tempels werden vijvers aangelegd met eilandjes en prachtige bomen. En dit is echt een plek voor feesten en religieuze doeleinden. Kort daarop volgde de Nara-periode en dit is de tijd dat het keizerlijk hof begon met het aanleg van grote tuinen. Maar tuinen waren nog niet echt een ding voor de gewone burger. En daarna kwam de Kamakura.
Dat is een 150 jaar durige burgeroorlog waarbij de samurai het voor het zeggen had. En dit was een tijd van veel hectiek en spanningen. En de mensen hadden dus behoefte aan rust en gingen dus meditatietuinen aanleggen. En de beroemde theeceremonies die we vandaag nog steeds kennen, die stammen uit die tijd. En dan de vierde en laatste periode. Dit is de Edo-periode en die begon ongeveer begin 1600. De rust kwam langzaam terug in Japan en je zag dat er parken werden aangelegd om lekker te kunnen wandelen, maar ook dat burgers zelf tuintjes begonnen aan te leggen rondom hun huis. En dit was ook de periode dat de grenzen opengingen en dat het Westen kennis kon maken met de Japanse cultuur. Met alle gevolgen van dien. Het is ook wel een mooie tijd van het jaar, zeg, deze tuin. Ja, nu precies, die herfstkleuren. Hier, kijk, hier links heb je door de herfst en Ja, die rechtse boom, die eerste, die wordt nog veel roder ja, allemaal. prachtig. Dit is een Nandina, is ook zo'n Ja. typische Japanse struik. Ja, dat is heel Japans, ja. Ja, ja. En dat is ook leuk, die grassen. Ja, oh ja, het zebragras, nu Ja, mateloos ja, ja. populair. Hè? Ja. En dit is een juniperus die over het water groeit. Ja. Dat is niet echt Japans hoor, maar die hebben we altijd laten zitten. Ja, maar het is Ja. wel, hoe die begroeid is met mossen Ja. is dan wel weer heel erg Ja, mooi. heel bijzonder, ja. Ja. Zijn nou de originele stenen elementen uit deze tuin, zijn die nou nog wel echt origineel? Dit bruggetje is oorspronkelijk uit Japan. Oké. We hebben er hier, dan dichter daar nog een, maar deze is een oorspronkelijke nog. En bijvoorbeeld die lantaarns, want die is heel iconisch, want die staat ook op de voorkant van uw boek. Ja, dat is zo'n bijzondere lantaarn. Door zijn vorm. Hij is dus niet Japans, maar hij komt wel uit Japan. En daarom we begrijpen daar helemaal niets van. Maar we weten gewoon van foto's, zo is die. Want we weten namelijk ook uit de fundatie, die zit erin gebouwd, rots. Ja. Die past precies. Ah. Dus daaruit alleen al kun je zien dat dat ding zo is zoals hij is. Maar wat is nou het geval? In het water hebben we toch een keer nog een restant gevonden, die hebben we daar neergezet. Oh, hey, dus dat is wel echt origineel. Dat is de origineel. Oh, wat leuk. En ik was er natuurlijk heel trots op dat maatvoering, dat klopte. klopte met de foto's zoals hij dat had uitgerekend. Wat leuk. En dan hebben we hier ook nog een, die heeft ook zo'n bijzondere ronde kop. Ja, dat is een chrysantlantaarn noemen we dat. En dit is een echte originele die Heeft de Freule gekocht. Leuk, ja, zeg. absoluut. Er was dus een meneer die hier in 1925 heeft hij die tuin hier bezocht en beschreven. Dat was heel uniek. En die noemde dit soort dingetjes die hij nooit gezien had, noemde hij tempeltjes. Ja, maar het zijn natuurlijk lantaarns. Maar daar hoort eigenlijk een lampje in. En die hebben ook een boeddhistische kenmerken, die lantaarns. Ja. Klopt het dat ongeveer 20 jaar geleden deze tuin een rijksmonument is geworden? Ja, joh, maar dat is natuurlijk ook, de tuin heeft dat ook werkelijk verdiend. Dat is wel bijzonder voor een Ja. tuin, hè? Er Nou, zijn een niet heel veel tuinen die Klingendaal dat is zijn. het, maar ook deze speciaal. En wat er keurig vermeld allemaal hoor, dat is echt fijn. Ja, hier staat iets heel aparts. Deze boom is namelijk een jeneverbes, maar dat boompje dat erin groeit, dat is een taxus. En feitelijk groeit er dus een boom in een andere boom. En dat kan alleen maar als het vochtig genoeg is. En net zoals in Japan is het hier blijkbaar zomers vochtig genoeg dat planten op andere planten kunnen groeien. Dat heet een epifiet. Nederland heeft normaal droge zomers en natte winters. En Japan kent natte zomers en droge winters. Vandaar dat in Japan de bomen vaak begroeid zijn met veel mossen. En dat ook mossen in een tuin een heel belangrijk onderwerp zijn. Het Nederlandse klimaat leent zich daar niet voor, maar blijkbaar is deze tuin dus anders. Die mossen, hè, doen jullie nou iets bijzonders om die zo mooi te krijgen? Want dit is heel bijzonder in een Europese Japanse tuin. Ja, maar dat heb je ontzettend goed gezien, Rogier. Ja. We zijn er natuurlijk ook vreselijk trots op. Maar de omstandigheden hier die zijn ook ideaal. En we moeten natuurlijk
na de herfst moeten we natuurlijk het blad weghalen, want anders gaat dat Ja, dan verstikt verrotten. het. Verstikken, dat willen we natuurlijk niet. Ja, in Japan wordt het er echt netjes blaadje voor blaadje weggehaald. Daar hebben ze ook iets meer personeel, heb ik het idee. Ik wou ook graag dat er 10 Japanners hier kwamen. Ja, maar het is een perfect balans. Het is wel bijzonder. Het is heel mooi, want als dit hier, dat blad niet zou liggen, nou, dat is een paradijsje gewoon. Ja. Kijk, dat is net een heuvellandschap. Ja, een miniatuurlandschap. Zo mooi. En dat zie je eigenlijk in Europa zie je dat nooit. Japanse tuinen met echt mooie mossen erin. Ja. Wij grijpen vaak terug op grind en dat soort dingen die we makkelijk kunnen controleren. Ja, die Kare-sansui. Ja, maar mos is iets ongrijpbaars en dat is wel bijzonder dat het er hier zo mooi bij staat. Een Japanse tuin is opgebouwd uit verschillende elementen. De levende planten, het stromende water en de stenen die de rust symboliseren. Je tuin is eigenlijk groter dan alleen de omheining. En je gaat gewoon kijken van wat gebeurt er om mijn tuin heen. Staan er bijzondere bomen? Staat er een berg? En zo ja, dan neem je die mee en in de gelaagdheid van de tuin maak je daar één geheel van. Een soort kunstwerk. En dit is ook de reden waarom een Japanner een tuin heel anders gebruikt dan een Westerling. Een Japanner gebruikt een tuin echt om naar te kijken. En wij gaan erin zitten om te barbecuen en om te feesten. En ik weet een heel leuk verhaal toen ik zelf een keer in Japan was. Dat we werden uitgenodigd door de overburen van een vriend van mij. En die waren aan het barbecuen. En die zaten dus niet in de tuin. Nee, die zaten op de oprijlaan. Want niemand zat in de tuin. Als je het heel letterlijk neemt, is het eigenlijk geen echte Japanse tuin, maar een zogenaamde Japonistische tuin. Er zitten veel Japanse aspecten in. En dat is ook niet zo gek, want de Japanse tuincultuur is al meer dan 1000 jaar oud. En die zit helemaal vol met strikte regels en bepaalde symboliek. En zoiets bood je niet zo even na, al helemaal niet hier in het Westen.